Maar dat is de coureur die is caravan plotter in de sil. Ja, dat is alle bedoeling, ja. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear. Dat is de eerste goeie van een caravan, toch, om het erheen te rijden. Moet mij er helemaal op vakantie, dus plaat die ding. Ja, dat is geen ver van caravans? Nee. Dat is altijd mooi dat erheen is. Ik had er nooit in, ik had wel vaker gezien, maar het had me altijd nog wat leuk te liggen. Dus dat was heel chill dat ik het ken. Is er een hekje op het zien? Ja, dan nog een beetje extra veiligheid. Hè. Ja? Ja, er zit er maar niks meer scherps de auto in komen, dus we doen het dan maar even wat extra voor. Professioneel. Ja, wat doen we? Kon de E-team wel wezen dit. Ja, dat vroegen vaak, jongen. Ja. Dan kan het hier een beetje. Ja, dan ga je nog. Ja. Kom goed. Geen oor zei de kant, dus ik ga erop houden. Dus nee, maar kennen. Dat was vaker dingen. Oh ja, ik zei al net uit, maar ik had wel vaker jongen. Dus als zij het kennen, maar ik het herkennen, zei ik altijd. Dus dat is heel chill. Wat wordt er dan tactiek? Ja, Jannik. En dat is een onbots. Net meeste. I did it my way. For what is a man? Ja. What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blows. And did it my Hij staat er mooi in, hè? Ja. Hij is wel stikken, hè? Hij is wel steken, hè? Nou, hier nog een beetje meer steken maken. Maar hoe je dat verrijdt, want dan stond al rap stil op eerst natuurlijk. Ja, hij weet al, dank al. Maar, wel leuk. Ja. my